teken je op het tegels. Jan en Joep wordt het joerd bij Tomke en Romke. Ze kunnen fijn boeken door, want de zin is kind. Ik heb een verrassing voor je, Tomke. Oh, echt weer? Oh, leuk. Een verrassing? Ik voor mij? Ik ben gek op verrassings. Oh, wat is het? Een lekkere bonke? Nee, Romke. Het is geen bonke. Het is een amerke. Een amerke? Wat hebben we daar nou weer mee? Tomke had al een amerke. Wacht je maar even. Cornelia helpt een amerke uit de hoes. Op het amerke zit een lid. Wat zou erin zitten? Maat je maar even, Tomke. Ik zie het al. Ik weet al wat het is. Er zit kriet in en daarmee kist op een stoepen tekenen. Op een stoepentekenje? Oh, wat stom. Kom gauw, Jan en Joe. We maken een tekening op het tegelpaad voor ons hoes. Oh ja. Ja, dat mij wel, Tomke. Maar net op het dik kom je, hè? Gauw rennen ze naar het tegelpaad. Maar wat is dat nou? Het tegelpaad is voort. We binnen de tegels. Ik zie alleen een maçon. Daar staat een giel hokje. Zullen we stiekem in dat hokje zien? En voort sloept Romke. Jan en Joe en Tomke sloepen achter hem aan. In het hokje jaren ze stemmen. Voorzichtig loeren ze trog het ruut. In het hokje zitten 2 man. Ze hebben een beker koffie in de hand. Ja, dat smaakt zo'n bakje koffie. Nou, nee, en dan als toch even wat tegels in het paard lezen. En dan kunnen we weer naar huis. Man, naar de tegels eruit hellen. Oh, we krijgen een naai paard. Maar waar moet we nou op tekenen? Ik weet het al. Wat staat er voor bij de haren van Borman Pieter? Tegels. Oh, een hele stapel naaie tegels. Oh, dek is mooi op krietje. Tomke en Jan en Joe tillen een tegel van de stapel. Ze nemen een krietje. Ik teken je een auto. De auto van Cornelia. Wat doe je, Jan en Joe? Ik teken je een blom. Een hele grote rode blom. Ik wil dat tekenje. Ik graaf een god in het zon. Al gauw had Tomke de tegel vol. Zo. Jan en Joe is kleer maar de grutte reerde blom. Ze lissen de tegels op elkaar in het zon. De man in het hokje neemt nog een bakje koffie. Ze gaan neer in de gaten. Ik maak je een poes maar een hele lange stut. Zo. En als deze tegel vol is, nou dan teken ik een hoes. En dan maak ik een gele zinnen. En een dinosaurus. Wat werk je Janna, Joe en Tomke het? Ze hadden tongen al uit de moelen. Kist ik een vis tekenen, Jan en Joe? Ja, dat ken ik wel, Romke, hè? Ik teken je een vis voor die, maar een hele mooie stut. Dan maak ik een bootje met een zeil op het water. Oh ja, dat is mooi. De stapel tegels met tekening wordt heger en heger. En dan gaat de door van het hokje open. O jee. Hastig groepen Tomke en Janne, Joe en Romke achter een struikje. Oei. De 2 man stappen naar het tegelpaad. Nou even de hand uit de mouwen steken, jong. Dan is dit tegelpaad ik weer klaar. Haal je maar even een paar tegels van die stapel. Eerst zeggen ze de tekening van je, Tomke. Stil, Romke. Had hij de snuit. Ze mij juist net jaren. De ene man stampt het zaan aan. De andere man brengt een paar tegels bij hem.
Hij leidt een tegeldel. En nog een. Vol alle tegels op een stokje. Een tegel met een visk. En wat is dit? Een dinosaurus. Nou, kom maar die nou. Heb je nou eens een paar tegeltje? Ja. Ik begrijp er niet van. Even later liggen alle tegels in het zaan. De gemeenteman skot je met de holle. Voor zulke tegels had ze nog nooit een paard maken. Nee. Ik vind het wel een heel fleurig paard. Dit is een echt kunstwerk. Maar waar zou die tekeningen maken, hè? Wacht je eens even. Daar lees ik krietjes bij dat bosje. De strater komt deze kant uit. Wat er is nog maar net shot. Maar het is al te laat. Aha, hier hebben we de tegeltekeners al. Hij hem op de nieuwe tegels tekenen. Oh, we zullen het echt nooit wegwaan, meneer. Nee, nou, echt net. Nou, wees maar net bang. Wij vinden hem tegels vol mooier. Wil je hem alle tegels vol tekenen, Faruus? Nou, jawel. Dat willen Janna, Joe en Tomke wel. Ja. Nee, een skofke is het paard kleer. De man had nog nooit zo'n mooi paard jongen. En Cornelia? Cornelia, ik niet. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.